Een dag onderweg met onze Nijhoff-wassingchauffeurs. Kom maar op. We rijden vandaag mee met Doeke. En hij laat ons de uitdagende en vooral mooie dingen van het chauffeursvak zien. Het vak chauffeur maakt het zo leuk voor mij omdat het elke dag anders is. Geen dag is hetzelfde. Ik kom bij melkveehouderijen, kippenboerderijen en varkensboerderijen. Ik ben al jong in aanraking gekomen met het chauffeursvak. En ik doe het nog steeds met heel veel plezier en passie. Nadat Doeke diverse mengvoeders bij de diervoederfabriek heeft geladen, gaat hij met een volle oplegger verschillende boerderijen langs. Bij iedere loslocatie heb je met andere omstandigheden te maken. Vaak moet je de grote combinatie in kleine ruimtes manoeuvreren en rekening houden met allerlei obstakels op het erf. Het komt dus aan op goede rijkwaliteiten. Doeke komt regelmatig bij dezelfde boerenbedrijven en snapt waar de boer mee bezig is. Ook bijvoorbeeld veiligheid en hygiëne zijn belangrijk als je komt lossen op een bedrijf met dieren. Het mooie van Nijhoff Wassink is dat we altijd in de nieuwste trucks rijden, met alles erop en eraan. Nadat de oplegger door de wasstraat is gegaan, is er tijd om met de collega's bij te praten. Met de transportcoördinator overleg je de planning voor de komende periode en of er nog bijzonderheden zijn. Een goede balans tussen werk en privé is belangrijk. Bovendien is de sfeer in dit familiebedrijf altijd erg plezierig en worden er een paar keer per jaar leuke sociale activiteiten georganiseerd. De chauffeur zou moeten kiezen voor Nijhoff Wassink omdat het een heel betrouwbare werkgever is. We rijden met mooi jong materiaal en onze uren worden allemaal keurig op tijd betaald. Werken bij Nijhoff Wassink. De werkplek met het mooiste uitzicht. Kom maar op!